Dit is Mehmet Taslu. Hij is als controller van Bouwend Nederland verantwoordelijk voor de financiële administratie van deze branchevereniging met zo'n 130 medewerkers. We vertegenwoordigen de ondernemers die werken in de bouw. Wij hebben zo rond de 4000 leden. Daar zit de kleine aannemer bij, maar ook een grotere bouwer zoals de BAM, de Volkenwessel, TBB, Heijmans. Wij behartigen de belangen van de leden. We zorgen dat hun stem wordt gehoord. We doen een stukje brancheontwikkeling, maar we zorgen ook dat we de leden ook servicen. Dus als er een nieuwe wetgeving uitkomt, dat de leden ook weten hoe ze dat moeten uitvoeren en dat we ze daar ook mee kunnen ondersteunen. Daarnaast ondersteunen we ze ook met vragen over de CAO, dus de leden staan op nummer 1. Hoe is de financiële administratie van Bouwend Nederland ingericht? Op de administratie werkt met Visma.net Financials en Visma.net Project Accounting. De technologie is nieuw, het is cloud-based. En wat we merken is dat de automatisering en de inrichting van Visma ons heel erg helpt om ons werk gewoon efficiënter te doen. Zo min mogelijk handmatige handelingen, eigenlijk de flow automatiseren en ervoor zorgen dat de dingen bij de juiste mensen terechtkomen. Automatisch rapportages maken en de directe link met bijvoorbeeld de Belastingdienst helpt ons gewoon heel erg om ons werk efficiënt uit te voeren. Wat voor ons een hele grote toegevoegde waarde is van Visma is dat je ook dashboards kan bouwen, maar ook dashboards op de persoon kan bouwen. Dus als jij een bepaald element heel erg belangrijk vindt of een bepaald project heel erg belangrijk vindt, dan kunnen we daar specifieke dashboards voor bouwen. De efficiëntie en de snelheid is toegenomen sinds we zijn overgestapt naar Visma. Het helpt gewoon dat processen gebruikersvriendelijk en intuïtief zijn ingericht. Ik zie de dashboards en waar we staan zie ik eigenlijk al bij het opstart van Visma. Dus als ik zie dat facturen niet verzonden worden, dan bel ik de desbetreffende persoon en vraag ik waarom die facturen niet verstuurd zijn. Dus in één overzicht zie je hoe het staat met alle accountingwerkzaamheden. En dat helpt ons om ons werk gewoon beter te doen. Ik bedoel, je besteedt de aandacht waar het nodig is. En dat is heel erg belangrijk. Voor de verwerking van de facturen maakt Bouwend Nederland gebruik van Visma.net Approval. Approval is een onderdeel van Visma, waar eigenlijk de inkoopfacturen binnen de flow worden verwerkt. De eindgebruiker ziet de factuur, ziet waar we hem op coderen en kan tussentijds nog aanpassingen doen. Dus dat is echt van hele grote toegevoegde waarde voor Bouwend Nederland. Concreet betekent dat de factuur sneller door het systeem gaat en dat we met minder fouten de facturen kunnen verwerken. Het systeem is echt intuïtief en dat helpt ons echt. Wat mooi is dat Visma ook een app heeft voor approval, dus dat geeft ons heel veel flexibiliteit. Dus je kan dan inkoopfacturen doorzetten en dan merk je dat meteen op je telefoon. Onze plannen zijn om steeds verder te automatiseren. Dat helpt ons om overzicht te houden, dat helpt ons om ons werk efficiënter uit te voeren en om de finance afdeling future-proof te maken.